Jaren had de blinddoek wel in vast, maar ze twee kleurtjes grabje. Wie zei ze niks? Ik zei ze, hè? 1, 2, En dan mag ze alle twee broeken. al twee broeken. Ja. Ja, dat maakt voor familiebroer. Nee, maar die zijn kleurtjesbroeken, hè? Maar vind ik wel echt heel leuk van die. Het is net echt handig als het nou doorstreeft. Goeiemorgen. En hij je vlag. Oh, even op beeld wachten. En wie wil met pepper? Dank je op mij. Goed, net zo best. Wil je dat nog hier keer? Nee. Goeiemorgen. En hij je vlag. En naar je dag en naar je vlag. En Joet mocht Lois bedenken wat we dwars doen. En wat hiest toen betocht? Kun je dat een beetje uitlezen? Wat hiest wat mij dan van thuis? Ja. Lip eens even shit. En het is de 3 kleuren challenge. En deze kleurplaat hebben. En dat heet de 3 kleuren challenge. En mijn eigen tekst maar scrabbelje. En mijn 2 kleuren maar scrabbelje. En mijn die kleuren maar ze intekenen. Dus dat tante het goed begrijpt. Iedereen had een tekening. En dan was bij de eetjes dicht. 3 kleurtjes grabbelen, hieruit. En bij die 3 kleurtjes maar toen die kleurplaat maatje. En dan? Zie je wat voor hondje dit is? Bij dit. Die zo. Ah, shit. Zet er nou kleur in, kunnen we zo een beppie aan. En pakken. Dat vind ik een heel goed idee. Dus jongens, wie gaan jullie voor de 3 kleuren challenge voor Lois? Dus ik zou zeggen via het net abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. Bye bye. Dank je. Iedereen een kleurplaat. Dat betekent aan de kant heel lekker staan bij mij. Hier van Ilda. Hier van tante. En dan bewaar je ook hier van Famke zijn, hè, vorige keer. Ja. En hier van Lois. Wat Lois was eerst krabbelje? Zullen we eens grabbelen? Ja. Oké. Ik hoop dat het mooie kleuren is. En dan is het zwart, zwart en zwart. Maar wil je dezelfde kleur? Oké. Maar bruin was nodig. Ja, tuurlijk. Mij alle jij, hè. Ja, bruin maakt Oké. dit. Jaren had de blinddoek wel in vast, maar ze twee kleurtjes grabbelen. Wie zei ze niks? Ik zei ze, hè? 1, 2, 3. Wow. Wow, Sjan. Roos, roos en red. Nou, oké. Nou, Hilda. Nou. 1, Die is mooi. 2. Die is echt mooi. Wat zijn helemaal die leuke kleuren. Oh, die is echt heel handig, want die Zo. is die kleur. Wat was toen voor kleurtjes, Hilda? Dat ben je favoriet. Bruin. Want die Roze is en? lekker, hè? Pink. Nou, maar Jaren. Ja. Nou ja, ze had ik die de doek van, was toen hier en nu grabbelen. Ja. 1, Dat is ook een heel leuk. 2. Alle mooi Twee. maar al uit. Nou, wat ik mag, Jaren. Dat was toen mijn vet. Ja. Together. 2 en 3. Alleen dat mooie kleur behalve. Oeh, ik ga oranje, geel en peers. En dan maken we dus met deze kleurtjes nog een kleuring in. Ja. Nou, ik ben benieuwd. Hij is net meer pakken. Nee, oké. Nou, geven we dat aan. Hey, succes vooral, ja. We maken er wat moois van. Maar en doe je zelf deze kleurplaat uitzacht, Lois? Ja. Hier die mem die uitprint. Ja. Wat een leuk idee, man. De eertjes binnen rijden. Ja. Oh. Ach. Iets te vol. Wie zou dat? Meist die haar? Dan kun je storen keer hier van Famke nog uitprinten. Dan doen we er even een placement onder. Was net een full drukken. Kunnen we dat proberen? Dit is de laatste. Was net een full drukken. Check maar Sjen. We zullen opnieuw beginnen, hé? Net te vaak op hetzelfde plakje. Ja. Dan wordt het er toch hinnen. Maar ik ga rekken bij die. Ja, dat is net de boot. Net de boot. Voorzichtig kleuren. En hoe ik het voel te drukken, je tante drukt helemaal niet. Dat wordt echt wel. Druk helemaal niet. En dan mag ze alle twee broeken. Alle 2 broeken. Ja. Ja, dat maakt voor familiebroer. Nee, maar die Nee, zijn dat geen je? broeken, hè? Maar vind ik wel echt heel leuk van die. Wel even, ja. Nou jongens, ik zou zeggen, probeer je thuis hè, even en stuur eens even de kleuren die je hebt en wat de kleurplaat bent. Dus dan ben je wel benieuwd, hè? Ja. Ja. En wie weet er welke dat wie had? Ja, welke kleuren heen weer? Doe eens daar hele red, roze en oranje wat, hè? Ja. Wel heel cool. Dan was het echt wel leuk. Dank je. Doe mijn best. Ik vind het wel een heel schattige tekening trouwens. Mooi lied, Leuk, net te groot. Je wou had een goede kleur, bruin.
Oh, die is... En dan staat nog een keer dat het tijd om is. Oh, heb ik nog tijd? Ja. Hoeveel tijd hebben we dan? Ja, maar wie doet het soms ook wel eens dan? Maar dat is met die en dan laten we het terugdraaien en dan... Oh, zei je. Maar Dat hoeft nou net per se. Nee. Vereelde wie misschien kleuren verbeteren. Hè? Stift is nog een beetje moeilijk, hè? Dat vind ik dus mooi. Heel mooi. Ik zet even een tussenshotje, meidje. Dit is Mintes. Noten. Loos is ook goed bezig, hè? Heel goed, Loos. En hier dan allemaal die machine, mooie peerse eertjes. Jara had een kriesthoentje. Jara? Een kriesthoentje. Wat ook met iedereen? Welke kleur zal je neus doen? Oranje roze. Oh nee. Ja. Dit was toch leuk, toch, Lois? Dank je. Ja. Dat vind ik katting mooi. Heel mooi. Er staat op BFF. Waar is die BFF? Oitske. Oh. Had ooit de andere kant. Ja. De tante is even goed. En ik hier krijg het al even schoon. Het is de helft van een hartje, hè? Ja. Heel mooi. Met glitters erin. Ja. En ik vind die broek zo cool. je let erna, hè? Wauw. Maar Super cool. Cool broekje. zus. Ik ben klaar, jongens. Je moet het leeuwen. Doe ik nog heel Ja, tante goed, kleurt ook wel heel snel. Ja. Het is even heel erg. Met mijn kleuren zijn aan de kant op. Nou jongens, de eerste creatie is klaar. Nee, dat puntje. Dat is toch niks? Dat is toch achtergrond? Of nee? Mixje? Dat puntje. Achtergrond, Ja, ja. Ik hier de kleuren oranje, peers en geel uitzocht. Met de eigen dicht. En dit is mijn... oh nee, pakt. Mijn blinddoek vak. En dit is mijn wisseltje. Tadaa! Wow, het is zo hut hier nou. Zal ik die nou helpen, Ilda? Ik ook. Bruna steekt nog broeken, hè? Zullen we dekke Bruna hier? Nee, dit neuswiel. Oh, wat er nog meer Brun? Nee. Nog meer roze? De voetjes? Ja. Wat vies er zo van? De bovenkant is al kleur. Wat vies er zo van? Zullen we die namen erop zetten? Hoe is het ook alweer? Ilda Mare. Nou, maar stoel maar even nog de meeste chillen, dan moet er winnen is. Dit is Ilda haar diesel, mij. Peers, roze en bruin. Wow, dit is echt heel mooi. Oh jongens, en Jara is echt klaar. Nou Jara. Jara hier de kleuren groen, rood en oranje. Dit is hem. Oh, ik vind het toch wel heel mooi eigenlijk. Dat is juist ook wel leuk als het net hetzelfde kleuren is. Dan doe ik eens wat anders. Ja. Een Christdiesel. Prachtig. Prachtig, zei ze. Geweldig. Lois, die zet hem even extra. Die wordt echt heel mooi. Die is ook heel netjes om kleuren. Maar je moet even zien hoe mooi die wordt. Ik vind hem echt heel mooi. Vet schattig. Lois. Oh, wat mooi, Lois. En een hartje. Wat hast u dit mooi maken? Nou jongens, maak je maar eens even zien. Hey, wat een goed idee. Wat ben ze mooi worden, net? Kun je hem die aan zijn Beppe brengen? Jaren zal de hamsters even skien wetter en naar Indian. Ja. En Ilde shirt even hoe het met de hamsters gaat. Hast een hoes omsmitten, hey? Wat denkt er van hoe werkt mijn hoes nou? Zei het er. Hallo Ampie. Ah, hoi Pieter. Ah, Pieter jongen. Hoe is het met die? Ah, daar is Gurby. Dit is echt mooi. Je vindt Gurby leuk, hè? Ja, kijk, trouwens, het is zo bijlijk. Hoi, schatje. Ja, er is een draairatje. Oh nee, toch net. Ik denk, ik ga even naar rennen. Oh, die is ook al op. Ja, die kan er aan wel uit zijn. Knabbelstakje of was het ook? Hallo. Zal ik even wat lekkere snoepjes van je pakken? Zodat je dat er de zin in had. Maar je kijkt niet. Nou, het er nog geen zin in. Oh, Gaat er hem? Ja, je had hem. Je had hem al op, hè? Oh, je had hem al op. Ja, is snel. Je zal het hamsteren. Maar ik was? Oké, shit, let op. Dat er al hier in de waakjes zijn, dan eet er hem aan al hierop. Bewaar het. Waarom bewaar je hem dan? Dat had je nut, want ook is Daarom heet het hamster ze hamsteren. Dan kun je het bewaren voor letter. Oh ja, die is geen trap natuurlijk, zei ik. Hallo. Pieter, tja. Goed zo, Pieter had ook al in. Pieter nog in.
Alsjeblieft. En nog eentje hak. Zo, alsjeblieft, vriend. Oh, is het het is net echt handig was het nou dorst. Hey. Je is echt vet onhandig bezig. Gewoon een seatkant van de trap worden erop rennen. Dit is toch net zo top als nou dorst? Ja, dat is beter. En nou omheen. Kom op, doe kist het. Nee, laat maar. Pieter is echt die Albert Heijn. Goed zo. Goed zo. Zo, ik help hem even. Ja, je snapt even de trapje ermee. Verkeerd om. Oh, het hoes zit verkeerd op. Stutje Ja. van Gurbe. Dat is Pieter Ekkel, maar het zus. Een gek stutje, hè? Zo'n liet sliertje, denk je. Dan een soort mol. Een molle stutje. Ik ga jou wat eten niet. Zullen je maar verder? Zo, ik vind het er maar zo. Lekker Rita. Nou, en de vrouw die vermijdt zich met de hamsters. En ondertussen is zaken met Hidde aan het voetballen. Dat ticketje bij Gurbe. Ticketje bij Gurbe. En de man wil lekker aan het voetballen. Wat zit de goalbrickzaken? Die. Of broek je maar in. Wow, een beetje hoor. Nou, net helemaal slagen. Wie scoort een skip, wat domme? Oh. Ja, ozom. Oeh, goeie redding, Sjaki. En een kapper alweer. Hij heeft niks, joh. Ik heb gewoon een wasmachine. Hij heeft niks. Jongen, hier zien alle hoeken en alle gaten. Oh, hoppa. Dat is wel een mooi goaltje, Hidde. Oh, de ene kant was het op te doen en de andere kant net, ja. Ja, dat zou werkelijk nog een beetje, denk ik, ja. Oh, te heeg. Te heeg. Hey, Lois. Ja, mij wel. Lekker boetenbadje, nou lekker waar. Kom maar, Hilda. Lois, hoe maar die op een wipwap. Oh ja, zonder even naar. Nou, stap hem maar op. Zie Gurbe wil de boete werelddekken misschien? Dan kun je hem in de jas zetten, hé. Ja. Maar zo'n beetje bimbleeuwen. Dat net niet slik. Nee, maar hier valt dat, toch? Hier is geen sleet. Nou, laat me zien hoe maakt het. Je bent je haast op de grut van, hé. Staat ervoor of die kocht, maar je bent wel zo grut. Ja. Kent er wel? Yes, Nee, wat, nee? Wel lekker, Gurbe. Best wel lekker boeten. Dit is toch mooi? Nee, dit wil net, nee. Nee, helaas. Helaas. Dus even zien. Zal ik een henkelpaardje van je meidje? Dan wordt dit nummer 1. Dan doen we een andere kleur. Ja, juist. Nou, dan kun je me ook wel helpen dan. Wat komt er naar 1? Wat voor nummer komt er naar 1? 2. En? 3. Juist. Nou, dan meidje. Doen we over 1 blokje, Lois? Jouwe. Ja, jouw. 4. Dat hebben we 2 blokjes dan, hè? Ja. 4. En? 6, toch? En dan, wat komt er naar 6? Zo. Oh, maar shit, jongens, wie houden? Ja. Biertje. Hier een blokje. We dat een zo. En wat krijgen we dan? 8. En? 8 en? Wat komt er naar 8? Jurgen. Juist. 8 Jurgen. 8 en 9. En Dan de laatste. En als laatste nummer 10. Nou, Loos, nog eens aan heel de va. Hoe maakt dat? Eerst op 1 voet. Ja, en dan 12 voetjes. Ja, en dan 1. En dan 2. En dan 1. En dan 2. Ja, en dan 1. Goed zo. Hallo. Nou, Lois. Ik ken het heel snel. Ja, doe maar. Wow, supersnel. En daarna was bubbels. Ja? Nee, maar eerst bubbels. Ja? En dan zelfs een hoentje bij doen. Ja. En dan was kleren. Oh, dit is al je opdrachten, ben dit? Ja. Aha. We hebben een heerlijke medium met de bandjes. Eerste, ja, Lois, hoe heet dat ook alweer, de challenge? De 3 kleuren challenge heet dat, hè? Ja. Hele leuke diesels gaan we maken. En dan ben je de hele middag lekker boetenbart. Dat maken we zo even zien. En Heerlijk. het laatst, dan is het toch het einde met
Maar Beppe is er net. We zullen de tekeningen bij Beppe brengen, maar we die waanzin maar mij. Of we toonzien maar mij nemen. Zullen we dat doen? Ja. Toonzien ben we bij Beppe. Tante hier Beppe al een berichtje. Joen? Oh, dan neemt ze Joen mij toch? Is dat een goed idee? Ja? Ja, met Beppe wie nou net tussen. Ik hier Beppe al vregen, maar wie zullen zo'n Beppe aan, hè? Maar het loze Joen maar mij nemen. Ja. Dat kist toch wel. Hé, wat zei ze nou? Vond je het nou wel leuker? Abonneer zetten. Nou, toen kan hij. Even het net. En zij leuk en En daarna? het zit vlag. Hey hoi. Hey hoi.